Welkom bij Kikker TV. Vandaag zijn we bij de sporthal in Katzand. Er is een Halloweenavond georganiseerd. Gaan jullie mee? Ik in ieder geval wel. Veel plezier, dag! Ik ben Remy. En ik ben Michel. Wat doen jullie hier? Spookspel. Mensen laten schreeuwen. Waarom doen jullie dit? Omdat ik dat eigenlijk wel leuk vind. Vrijwilligerswerk. Waarom ben je vrijwilliger geworden? Omdat we hier bij de voetbalvak het Zand ook iets voor de jeugd aan doen. En voor de jeugd hier in de buurt. En daar is dit onder een van de dingen van. Dat klopt. En wat vonden jullie hier nou zo leuk aan om hier vanavond te zijn? Mensen laten schreeuwen inderdaad. En, Hoe meer als jank, hoe beter dat is. Mensen laten janken. Hebben jullie dat gedaan vanavond? Vanaf dat ik het zozeer niet gedaan. nee, zo erg is het niet. Vorig jaar wel dan, omdat je dat zo zegt. Ja, vorig jaar wel hoor. Volwassenen, ja. Ja, met de ketting zo. Kijk dan. Kijk, hier hangt iemand. Ja, dat past eng. Nee, dat vind ik echt niet leuk. Dat klinkt wel lekker hoor. Remy, volgens mij is dat Remy. Oh, daar komt hij aan hoor. Haar moet je hebben, haar moet je hebben. Nee, alsjeblieft. Dankjewel. Ben je niet te groot meer? Nee, weet ik veel. Nou, schijnbaar niet als ik het leuk vond. Oh, kijk eens. Hè? Gaan kijken dan. Toch nog een lieve. Ik ben René van Vlaanderen en ja, ik ben Lotus. Wat houdt dat precies in? Lotussen, dat zijn mensen die dus allerlei ziektebeelden uit kunnen beelden, maar ook kunnen grimeren. Wat vindt u daar nou zo leuk aan? Nou, het is een stukje hobby.